Goedemorgen gemeente, welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn met de livestream. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Hannie Kroeger de Jong. Zij is een paar dagen in het ziekenhuis geweest na een val van haar paard. Zij is nu weer thuis. Ook Gosse Wiebega krijgt een bos bloemen. Na ook een val thuis. Hij heeft geloof ik gebroken vinger of zoiets. We wensen beiden hun sterkte toe. De collecte. De eerste collecte is voor de diaconie. De tweede collecte is voor de kerk. En onze voorganger is Hans van der Wal uit Eersel. Lector is Willy Vlug. Organist Ernst Walstra. En na de dienst is er koffie drinken. Ons intochtlied is lied 489 vers 1. We zingen dit indien mogelijk staande. Dan wens ik u een goede dienst toe. Nog maar nauwelijks zijn de engelen uitgezongen. Nog maar nauwelijks is het nieuwe jaar begonnen. Maar alles is gewoon bij het oude gebleven. Duizenden slachtoffers in Israël en Gaza. Ook kinderen worden niet gespaard. Nog steeds is er ook in Oekraïne geen uitzicht op staakt het vuren. Of om wat minder gewelddadig met elkaar om te gaan. En toch, wij komen samen in dit huis. Huis van God, wiens naam liefde is. Omdat wij op een of andere manier toch geloven dat wij gemaakt zijn voor liefde, vriendschap, vrede, vergeving, saamhorigheid. En daarom zeggen we ook vanmorgen die aloude woorden die al klinken vanaf het begin van de kerk. Onze hulp verwachten wij van God. Van wie we geloven dat hij staat aan het begin en aan het einde van het leven van de wereld en van het leven van elk mensenkind. Van wie we belijden dat hij trouw blijft. En dat die God, die ooit met ons begon, niet op zal houden om met ons door te gaan op zoek naar vrede voor al zijn kinderen.
Daarom bidden wij, mogen de genade, vrede en vriendschap van God onze Vader en Jezus zijn Zoon wonen in ons hart en in ons midden. Amen. Het tweede vers van 489. Wat denkt u, kunnen we bidden of zullen we nog even wachten? Gewoon maar proberen, hè. Wat ik u trouwens wilde vragen. Volgens mij had ik een lied opgegeven voor de dienst, op verzoek hoor, om dat in het Fries op te geven, dat we een Fries lied konden zingen. Nu is er alleen één aan het eind, want volgens mij hebben jullie niet gezongen vooraf. Wel? Ik heb het niet eens gehoord daar. Nou ja, hij zit ook niet vol, hè. Oké. Nou. Weet je wat, ik ga gewoon beginnen. Als je er doorheen komt, is er niks aan te doen. En na het gebed zingen we 791, vers 1, 2 en 6. Laten we bidden. Na alle kaarsen van kerst en nieuwjaar branden er vanmorgen toch nog een paar kaarsen, God. Want misschien kan het toch nog doorgaan. De tijd door. Dat bericht van licht. Licht tegen alle donker van deze tijd. Van hoop tegen wanhoop. Van vertrouwen tegen wantrouwen. Van liefde tegen haat. Dat bericht, God, hoopt op mensen die, hoe klein soms ook, drager willen zijn van licht en hoop, vertrouwen en liefde. Daarvan willen wij zingen, God, tegen alles in dat ons bedreigt, verdrietig maakt en ons geloof op de proef stelt. Liefde als uw woord van het begin. Amen.
Willy Vlug gaat ons voor in de Bijbellezingen en de liederen die daarbij horen. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Jesaja 42, vers 1 tot 7. Hier is mijn dienaar, hem zal ik steunen. Hij is mijn uitverkorene, in hem vind ik vreugde. Ik heb hem met mijn geest vervuld. Hij zal alle volken het recht doen kennen. Hij schreeuwt niet, hij verheft zijn stem niet. Hij roept niet luidkeels in het openbaar. Het geknakte riet breekt hij niet af. De kwijnende vlam zal hij niet doven. Het recht zal hij zuiver doen kennen. Ongebroken en vol vuur zal hij het recht op de aarde vestigen. De eilanden zien naar zijn onderricht uit. Dit zegt God de Heer, die hemel heeft geschapen en uitgespannen, die de aarde heeft uitgehamerd met alles wat zij voortbrengt, die de mens op aarde levensadem geeft en levensgeest aan allen die daar verkeren. In gerechtigheid heb ik, de Heer, jou geroepen. Ik zal je bij de hand nemen en je behoeden. Ik neem je in dienst voor mijn verbond met de mensen en maak je tot een licht voor alle volkeren. Om blinden de ogen te openen, om gevangenen te bevrijden uit de kerker, wie in de duisternis zitten uit de gevangenis. Wij zingen lied 72, vers 1 en 4.
Wij lezen nu uit het Evangelie van Lucas, Lucas 2, vers 25 tot 32. Er woonde toen in Jeruzalem een zekere Simeon. Hij was een rechtvaardig en vroom man, die uitzag naar de tijd dat God Israël vertroosting zou schenken en de Heilige Geest rustte op hem. Het was hem door de Heilige Geest geopenbaard dat hij niet zou sterven voordat hij de Messias van de Heer zou hebben gezien. Gedreven door de Geest kwam hij naar de tempel. En toen Jezus' ouders hun kind daar binnenbrachten om met hem te doen wat volgens de wet gebruikelijk is, nam hij het in zijn armen en loofde hij God met de woorden: Nu laat u, Heer, uw dienaar in vrede heen gaan, zoals u hebt beloofd. Want met eigen ogen heb ik de redding gezien, die u bewerkt hebt ten overstaan van alle volken. Een licht dat geopenbaard wordt aan de heidenen en dat tot eer strekt van Israël, uw volk. Wij zingen lied 527, vers 1 en 5. Talloze malen, lieve mensen, heeft Rembrandt dit tafereel, wat is voorgelezen uit Lucas, geschilderd. En toen Rembrandt was gestorven, vonden ze op zijn atelier een laatste schilderij onvoltooid. Wederom Simeon, die oude man die op de drempel van de dood in zijn bevende handen het kind Jezus draagt op de drempel van het leven. En hij zingt in vervoering met het kind in zijn armen dat hij Gods toekomst ziet in dit kind. Licht voor de wereld, heil voor alle mensen. Ooit in het ziekenhuis in Tiel, waar ik nog een lange tijd heb gewerkt, hield een oude stervende grootvader, hij was in de 90, zijn eerste kleinkind in zijn armen. Die was een paar dagen geleden even verderop, een paar gangen, geboren. Tranen van geluk en verdriet tegelijk. Die grootvader ging in vrede. Zijn ogen hadden heil gezien. Want hem was een kind geboren. Voor die grootvader was dat een moment waarin heil, leven en geluk heen reikte over alle onheil, dood en verdriet heen. En toen kon hij gaan in vrede. Net als Simeon. De oude Simeon, over hem wordt een bijzonder verhaal verteld.
Van hem wordt door Lucas verteld dat hij de dood niet zou zien eer hij de gezalfde van God zou hebben gezien. De mens naar Gods hart. Jesaja's profetieën in levende lijven. Een mens van God, een evenbeeld van God. Die zou staan naast de geknakten en vertrapten, de ontrechten en de armen, de eenzamen en verlatenen. Toen ik die oude man, over wie ik het net had, opzocht, na de doop van zijn kleinkind, en met hem wilde bidden en danken, toen zei hij: als u maar wel zegt dat het met mij wel goed gaat en dat het met mij ook wel goed zal komen, maar dat ik zo graag wil dat u ook bidt dat mijn kleinkind het goed zal hebben in deze soms zo dreigende wereld. Dat hebben we samen gebeden en kort daarna is hij inderdaad gelukkig in vrede overleden. Lieve mensen, wat ben je dan voor iemand als je gelooft dat je niet zult sterven voordat je heil, het Messiaanse heil, hebt gezien. En tegelijk is dat niet ons allerdiepste verlangen, leven en sterven in de zekerheid, hoe we daar ook aangekomen zijn, verteld door vader en moeder of zelf gevonden, in de zekerheid dat God er was, er is en dat die God er ook zal zijn. Hoe kan die Simeon en hoe kunnen sommige mensen die mij dan telkens weer ontroeren, daar zo vast op vertrouwen? Want net als ieder ander mens moet Simeon toch ook allerlei teleurstellingen hebben gekend, verdriet, twijfel en wanhoop. Maar toch, hij gelooft in heil en zegen. En niet alleen in heil en zegen straks, dat ook. Maar vooral in heil dat nu al te zien is. Hoe speelt een mens dat klaar om midden in het donker te blijven vertrouwen in het licht? Dat redt een mens toch niet van zichzelf. Want hoe redden wij het om in deze tijd van vreselijke oorlogen in Oekraïne, in Israël en Gaza, hoe redden wij om hoop overeind te houden in ons hart? Om te blijven hopen dat mensen meer kunnen dan elkaar met de meest afgrijselijke middelen doden, martelen. Hoe redden wij dat om die hoop vast te houden? Dat die leiders van deze wereld toch ook ergens rust en verstand moeten hebben, dat zo de wereld niet gered wordt. En dat ze toch af en toe ook in hun eigen ziel en hun eigen hart kijken. En toch ergens moeten horen, moeten zien dat je er niet komt met elkaar dood te maken. Een goede vriend van mij in mijn tijd in Vianen, die belde mij op een gegeven moment 's avonds op. En hij zei: Hans, onze zoon is zoek. En ze zijn aan het zoeken, maar ze kunnen hem niet vinden. We zijn bang. Ik zeg, ik kom morgenochtend vroeg naar je toe. Huilend lieten ze me binnen. Ze hadden zijn zoon gevonden in die grote rivier die door Vianen stroomt, in de Lek. Hij was er zelf ingesprongen. Niks gemerkt, Hans. Helemaal niks.
Al had hij maar 1 keer iets laten zien. Of moet ik zeggen, al had ik misschien 1 keer beter zelf moeten kijken. Ze hadden zijn zoon in de rivier gevonden. Maar zegt hij, ik kan en wil niet leven met zijn dood, als dat het laatste over hem zou zijn in mijn hart. Maar hoe redt een mens dat? Dat redt een mens toch niet uit zichzelf? Zoiets dat krijg je toch van de andere kant, van boven, zei mijn moeder altijd. Of waar vandaan dan ook. Wie herkent dat niet? Je weet niet precies waar het vandaan komt. Maar er is soms ineens in je leven dat gevoel van goedheid, dat het verdriet overstijgt. Je weet het niet waar het vandaan komt, maar het is er onweerstaanbaar. En ik zal nooit vergeten dat de vader van die catechizant van mij zei, maar ik ben er zondag wel. Ik wil het kerstevangelie lezen. Hij was ouderling. En voelen. Simeon is een dromer. De man heeft iets van een kind, zeggen ze in Jeruzalem. Een kind dat ervan droomt om ook kind van God te zijn, met alles wat je bent en wat je niet bent. En dat kind in Simeon, dat zal het licht zien. Ooit, ik was middelbare scholier en ik had hem nog nooit gezien, zag ik, toen ik 's nachts naar de wc moest in ons huis, en mijn ouders hadden altijd de slaapkamerdeur openstaan, zag ik dat mijn vader knielde voor zijn bed. Ik dacht, mijn vader, een grote man. Hij preekte ook wel eens in de kerk. Ik dacht, dat is iets voor kinderen knielen. Lieve Heer, hou deze nacht over mijn getrouwde wacht. Maar voor het slapen gaan, als man van middelbare leeftijd, dat had ik hem nog nooit zien doen. Pas later begreep ik dat je als groot mens heel klein moet worden om zeg maar bijna oog in oog te staan met de grond van je bestaan, God. De grond van ons leven, God. De grond van wat je hoopt en verlangt en wat je soms zo voelt van binnen. Simeon. En wie van ons is niet een beetje Simeon? Simeon staat in wat we gelezen hebben, zal niet sterven voor hij het heil heeft gezien. Het heil waar Jesaja over spreekt. Voordat hij het kind in zijn armen heeft gehad, zal hij niet sterven. Teken van toekomst voor een sterveling, licht voor heel de wereld, mensenkind van God op aarde. Wat gebeurt er dan in het leven van een mens als hij als in een visioen het heil in zijn handen houdt? Zachtjes zeg ik het erbij en aarzelend, want het is teer en broos en kwetsbaar als een pasgeboren kind. Wat gebeurt er in het leven van elke mens die als in een flits, als in een droom, heil en zegen, heelheid, geluk en vertrouwen ervaart? Daar kun je vaak ook geen woorden voor vinden als je het tegen iemand wil vertellen. Of je kunt er alleen maar over stamelen. Maar het is een ervaring die je denk ik altijd bijblijft. Ergens diep in je hart voelen, te midden van alles wat je ook aan fouten er hebt gedaan. Voelen dat er in je leven iemand iets is
bij wie je altijd terecht kan en die jou als mensenkind lief heeft met alles wat je bent en niet bent. Ik weet wel, een beetje zondagschooltaal, maar het is ook niet zo makkelijk om dat heel goed te zeggen. Want wat is je leven eigenlijk? Ik weet niet of u dat herkent. Ik zal niet zeggen dat u allemaal zo oud bent in de kerk als ik. Maar u bent niet, de meesten van u behoren niet meer tot de jongsten. En ik weet wel dat, ben u 81, maar 80 worden, dat vond ik vreselijk. Omdat ik merkte dat in de loop van dat jaar allerlei dingen in mijn leven voorbij kwamen die ergens beneden in mijn ziel verstopt waren. En dat was niet alleen maar mooi. Als je leven voorbij komt in een flits, het duurt soms maar even. Je leven is toch vaak niet meer dan een bizarre opeenvolging van allerlei gebeurtenissen en toevalligheden. Het is nog een allegaartje van schoonheid en troep, van talenten en tekorten. Je leven is een vreemd mengsel van wat verheven is, edel, kostbaar, maar ook wat goedkoop is, niet aan de maat. Het is een leven dat je van God kreeg en dat jij geleefd hebt. Soms je gaven gebruikend en soms je licht onder de korenmaat zettend. Een leven van gebreidelde en ongebreidelde lusten, van lasten, lichte en zware. Maar het is jouw leven en van niemand anders. Oosterhuis, helaas overleden, maar nog levend in zijn prachtige gezangen, schreef dit gezang. Wat ik gewild heb, wat ik gedaan heb, wat mij gedaan werd, wat ik misdaan heb, wat ongezegd bleef, wat onverzoend bleef, wat niet gekend bleef, wat ongebruikt bleef, al het beschamende. God, neem het van mij. En dat ik dit was en geen ander. Dit was mijn liefde. Hier ben ik. Dat leven. Met alles erop en eraan. Ook wat niemand zag, maar wat je van jezelf wel wist. Dat leven mag je weten. Dat mag je toevertrouwen. Ten diepste in de hoede, de genade, de liefde. Of welk woord u er ook voor hebt geleerd. In God handen teruggeven. Dankbaar mag je zijn. Vooral het goede dat je overkwam. Voor het goede dat je soms even ervoer in het donker, in het verdriet dat je trof. En in het vertrouwen dat onze Vader, die in de hemelen is, onze fouten en tekorten vergeeft. Ons de tranen van de ogen wist en alles nieuw maakt. En dat heil strekt zich uit tot over de dood. De gestalte van dit kind in de armen van Simeon draagt de belofte van eeuwigheid in zich. Het wijst boven zichzelf uit naar de schepper die ook de voleinder zal zijn en alles nieuw maakt. Wie dat gezien heeft, die kan dromend leven en gaan in vrede, want zijn ogen hebben heil gezien. Hij verwacht het licht en hij verspreidt het licht. En toch, dat komt altijd later. Er haakt iets. Toen ik gisteravond bij het overlezen en nakijken en nalezen hier was, toen dacht ik, en misschien herkennen sommige mensen dat, ik hoop het.
dat zeg je wel heel mooi, Hans van der Wal. Al die dingen over God. Maar er haakte bij dat overlezen wel iets bij mij. Want ik kan dat wel heel gelovig zeggen en ik meen het ook. Maar er is ook een andere stem. Ik weet het, u weet het. De wereld is donker en duister, ondanks het licht van kerst. Er is geen God die Afrika redt van de honger. Er is geen God die vrede brengt in Oekraïne, in Israël, in Gaza. Er is geen God die alle vermoorde kinderen teruggeeft aan hun ouders, als die al nog leven. Er is geen God die niets ontziende machthebbers wegvaagt. Er is geen God die de gesneuvelde Israëlieten en Palestijnen teruggeeft aan hun familie. Er is geen, en vult u zelf maar in wat er in uw hart schuilt. Er is geen God die je kind teruggeeft. Er is geen God die je veel te vroeg gestorven man weer bij je brengt. Het lijkt alsof wij voor God juist die woorden hebben gevonden die soms helemaal niet kan, denk ik. Het lijkt alsof er geen God bestaat. Want waarom dan toch? Nou, en vul maar in. En toch geloof ik dat wij niet tevergeefs kerstfeest vieren. Dat niet tevergeefs het licht aanging in het donker. En dat wij niet tevergeefs, al is het maar een paar kaarsen, op zondag aansteken als teken van het licht dat naar de aarde is gekomen en ook nog komt. Ik geloof, misschien wel tegen alle donker in dat licht. In dat licht wil ik alles zien. Ook de dood. In het licht van de liefde. Niet de liefde die alle leed en verdriet en pijn verdrijft. Maar liefde die misschien soms even verzacht, heelt, troost. Omdat ik met Jezus Christus geloof dat licht en liefde zullen winnen. Ik kan niet laten om dat te hopen. En ik weet ook soms niet wat ik tegen mensen moet zeggen die zeggen van, ja, dat kun je nou wel hopen, maar zie je er ook iets van? Dan heb ik eigenlijk bijna geen woorden, behalve soms een paar mensenkinderen uit mijn omgeving. Of een mensenkind in de wereld die meer doet dan alleen maar zeggen dat het niet deugt. En die erop uitgaat in zijn eentje en geen naam draagt. En soms even zie ik dat ook dichtbij. Een mens die de liefde doet. Die zonder dat iemand dat weet, al maandenlang zorgt voor haar man of hij voor zijn vrouw, die niet meer beter wordt. En dat doen we uiteindelijk in het vertrouwen dat die liefde niet zal doven, nooit niet. Dat troost mij. U ook, hoop ik. Ik wil het tot slot nog een keer op een andere wijze proberen te zeggen. Eigenlijk, maar u weet het, hè, wat ik soms soms gaat het me goed af, soms gaat het me ook zo slecht af, wat ik probeer over God te zeggen en te zeggen over mijn geloof. Dat is nooit de bedoeling dat u dat net zo doet. U hebt uw eigen omgang met God. En uw eigen boosheid op God. En uw eigen hoop op God. En uw eigen troost op God. Tot slot dit. Het gaat eigenlijk nooit om Jezus zelf. Het gaat bij het licht nooit om het licht zelf. Wie in het licht kijkt, wordt
verblindt. Je doet in de kamer het licht aan om iets te zien. Iemand te zien. Het licht is er niet om je blind in te staren. Het licht kijkt altijd van zich af. We moeten in het licht dat Jezus is, zien waar dat licht op schijnt. En dat schijnt soms op zoveel prachtige, gewone vreugde. Maar ik denk dat Jezus ook iemand is die het licht schijnt op de herders in de kerstnacht. De onaanzienlijke. Op de koningen, op hun grote kamelen, die als vorsten komen aanrijden. En als beeld van alle volkeren op aarde, die denken dat ze wat zijn. Van welke kleur of overtuiging ook, die komen bij het kind in de kribbe. Het licht schijnt op de vreemdeling in Jeruzalem, toen. En in de wereld van nu. Op de mensen die worden gekruisigd, gemarteld, doodgemaakt. Het licht schijnt op hen die hongeren en dorsten naar gerechtigheid. Het licht schijnt op hen naar wie niemand uit zichzelf zou kijken, omdat, vul maar in. Het licht schijnt op de zachtmoedigen, de verdrietigen, de armen, de vredestichters. Het licht schijnt op degenen die slachtoffer zijn van vredeoorlogen, van zich machtige heersers van deze aarde noemende, om te laten zien dat ook het kwaad zo in mensen kan gaan zitten en woekeren. Dat mensen geloven dat ze gelijk hebben. Johannes zegt in zijn evangelie dit. Wandelt in het licht, als kind van het licht. Ik kan niet nalaten om die boodschap te horen. Te midden van alles wat ook in mijn hart naar boven welt bij het zien van die vreselijke beelden. En dat is niet niks. Ik kan niet nalaten om die boodschap te horen, te zeggen en waar mogelijk te doen. In het vertrouwen dat dat licht niet zal doven, nu niet en nooit niet. In dat licht mogen wij Gods kinderen zijn. Zo mogen het zijn met u en met mij. Amen.
Wij zingen lied 835, vers 1 en vers 4. Laten we danken en bidden. Natuurlijk gaat dat om me heen, God. Dat er zoveel mensen zijn die in de tijd dat ik hier niet woonde en niet meer zijn. En sommigen nog maar heel kort geleden. Ik bid u of u mensen wilt zenden in het leven van hen die verdriet hebben. En het gaat niet zomaar over God. En blij zijn met iemand die even luistert. God, ze verdwijnen in het razen van wapens, al die doden. Ze verdwijnen, God, in het geschreeuw van politici over hun gelijk en ongelijk. Maar ze zijn er wel, God, mensen die zoeken naar wegen en weggetjes van verzoening en vrede. In Midden-Oosten, Oekraïne, in Afrika. Ze zijn er wel, God, mensen die soms met gevaar voor eigen leven de weg gaan van de liefde, de vrede, van gerechtigheid en verzoening. Houd hen vast, God. Bewaar hen. En houd in ons vast dat er kennelijk toch wegen en weggetjes zijn naar vrede, naar gerechtigheid en verzoening. En behoed ons alsjeblieft voor moedeloosheid en vooral ook behoed ons voor cynisme. Ook heel dichtbij, in ons eigen land, dorp of gezin, daar is verdriet, tegenslag, onmacht en ruzie. En soms tranen om elkaar weer vinden. Ik bid u, God, breng ons bij die mensen met verdriet in hun leven over de dood of met zorg voor hun eigen lichaam dat niet zo goed lijkt. Breng ons bij hen die de weg kwijt zijn, die hun verdriet en verlies niet aankunnen.
Wees met hen die door ziekte op weg zijn naar u. Draag hen, ook in hun bang zijn, maar vooral ook in hun hoop. Wees met de jonge mensen in deze wereld, die soms maar lijken te doen waar ze zin in hebben. Maar misschien, God, kunnen zij ook leren om te zien naar elkaar. En dat natuurlijk, je doet ertoe. Maar geef hen en ons allen oog voor anderen. En zoeken naar wegen van goedheid, verdraagzaamheid. Voor al uw mensenkinderen. Wees met ons, God, zoals we hier samen zijn. Wij zijn niet met heel veel, God. Maar we hopen op u. Heus ook met vallen en opstaan. We hopen op uw nabijheid in ons hart, in ons leven. En hoor ons als wij in stilte tot u spreken wat ons op het hart ligt. En als we geen woorden hebben, spreek dan een woord tot ons. En wie we ook zijn, God. Waar ook we vandaan komen en waar we ons misschien morgen weer zullen bevinden. U verbindt ons aan elkaar. Als allemaal kinderen van u. In ons samen bidden, zingen, bidden. Het lied wat uw Zoon ons heeft geleerd. God van vier en hein, uw heid. Onder uw
Dan zullen nu uw gaven worden gevraagd.
gaan wij dan nu van hier in vrede. En opdat wij tot zegen zijn van elkaar. Daartoe zegent ons de goede God. De Heer zegent u en hij behoedt u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en is u genadig. De Heer zegent u. U hebt in ieder geval amen gezongen op wat ik zei. En dat is genoeg. Sorry. We zien elkaar nog hier bij de koffie, hè? Of wie weggaat. Ik wil wel even ergens gaan staan. Wie er weggaat, wil ik graag een hand geven. Bedankt. Ja.